heeft vanavond de heer Hans van Heijen voorgedragen als nieuwe burgemeester van Sint-Art-Geleen. De heer van Heijen straalt senioriteit, rust en ervaring uit en is gezagvol. Hij komt heel vriendelijk en diplomatiek over en zal zonder moeite een burgervader voor onze inwoners zijn. Op alle vier de prioritaire onderwerpen uit de profielschets wist hij goed te duiden hoe het in Sittard-Geleen ervoor staat en wat onze gemeente nodig heeft. Hij is de stappenzetter die samen met ons stappen gaat maken. Grote stappen, kleine stappen, soms een stapje achteruit, soms een hobbeltje, maar altijd weer zal hij met veel positivisme vooruitkijken en stappen voorwaarts maken. Om deze mooie gemeente nog mooier te maken dan hij al is. Hans Verheijen, 53 jaar, CDA, is sinds 2012 burgemeester van de gemeente Wijchen. Daarvoor was hij burgemeester van Mil en Sint-Hubert. En de gemeentesecretaris in enkele gemeenten. Hij is onder meer vicevoorzitter van de Stichting Vrienden van het Canisius Wilhelmina Ziekenhuis te Nijmegen en lid van het bestuur van het Nationaal Vrijheidsmuseum te Groesbeek. Hans heeft 3 kinderen en heeft als hobby's Duitse taal, cultuur, autosport, wandelen en klussen. In Hans zien wij iemand die onze stad zal liefhebben zoals wij onze stad ook liefhebben. De benoeming. Met de voordracht van de gemeenteraad komt de procedure tot benoeming van de nieuwe burgemeester van Sittard-Geleen in de laatste fase. De aanbeveling wordt met een advies van de commissaris van de Koning naar de minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties verzonden. De koning benoemt de burgemeester bij koninklijk beschuit. De verwachting is dat de heer Verheijen, de huidige burgemeester Sjaak Cox, direct na dienstpensionering 15 maart 2020 opvolgt.